Welcome students of HAVO 4. Welkom studenten van HAVO 4 bij dit filmpje over tocante e consequentionan, de gevolgen van de olieindustrie voor de economie. En de economie is alles wat te maken heeft met trading, money, negociantenan, Sheng. Dat is wat met de economie te maken heeft. Dus de gevolgen, e consequentionan, pa e olieindustrie, pa e economie. De economie, ta Sheng, i negocia. Dat is geld en handel. Leg in je eigen woorden uit wat groei van de werkgelegenheid betekent. So what does growth of the employment mean? Ja? Dus het steeds toenemen van het aantal banen. Ja? Dus het steeds toenemen van het aantal banen. Ja, het steeds toenemen van het aantal banen. Zo, het crece. Het steeds toenemen van het aantal banen. Of het groeien van de werkmogelijkheden voor mensen. Dat kan het ook zijn, het groeien van werkmogelijkheden voor mensen. Dus deze dingen kunnen het allebei zijn. Het groeien van werkmogelijkheden voor mensen. Of er is meer werk. Dat is wat ik tijdens de les heb gezegd. Er is steeds meer werk. Dat is eigenlijk wat het makkelijker gezegd is. Ja? Er is steeds meer werk. Er is steeds meer werk. Ja? Dat zou altijd kunnen zijn op antwoord 1. Laten we kijken naar vraag 2. Dus we hebben gehad de groei van de werkgelegenheid als gevolg van de olieindustrie voor de economie. We het hebben over consequentienan gevolgen. Vraag 2. Wat is bunkeren? Nou, zoek dat even voor jezelf op het internet. En wat is laden en lossen? En als we het hebben over schepen en havens, dan schrijf het hieronder. Maar je moet wel gerelateerd aan schepen en havens, moet je dat voor jezelf opzoeken. Noem 2 redenen. Ja, maar dos motibunan. Ja, scribi dos motibu. Die komen in bouwondernemingen aan je druk na de komst van de raffinaderijen. So after arrival of the refineries, the construction firms were very busy and had a lot of work. Why? Ja, die kom. Wel, één vraag is, ze moesten houten tankers voor de raffinaderijen bouwen. Dat is één antwoordmogelijkheid. Ze moesten houten tankers voor de raffinaderijen bouwen. Dus ze moesten houten tankers bouwen voor de raffinaderijen. Ja. Dus ze moesten houten tankers bouwen voor de raffinaderijen. Dat is één antwoord. En het tweede antwoord is, ze moesten de huizen bouwen voor de immigranten die kwamen werken. Dus ze moesten de huizen bouwen en de wijken, barrionan, construí barrionan, casnan, pa immigranten, tabini traha na raffineria. Ja, op de raffinaderij. Ze moesten de huizen bouwen voor de mensen die kwamen werken op de raffinaderij. Ja? Dus ze moesten huizen bouwen voor de mensen die kwamen werken op die raffinaderij. Ja, en ze moesten hun huizen bouwen. Ja. Krijg je toch. Dus ze moesten huizen bouwen voor de immigranten die kwamen werken op de raffinaderij. Bon? Nog weg, want dat staat hier. Oké, bon. Nostra bij hier. Dus ze moesten de huizen bouwen voor de immigranten die kwamen werken op de raffinaderij. Zoals je hier zo prachtig kunt zien. Dat zijn 2 redenen. Dus ze moesten tankers bouwen van hout. En ze moesten de huizen bouwen voor de immigranten die kwamen werken op de raffinaderij. Bon? Oké, Nostra bij hier. Dus dat was vraag 3. Ze moesten de huizen bouwen voor de immigranten die kwamen werken op de raffinaderij. Pergunta 4 y 5 y 6 y 7. Die moeten we nog doen. 4 perguntas.
Waarom vestigen ze zich op Curaçao? Dat is makkelijk. Deze ondernemingen aquí wilden profiteren van de toegenomen welvaart die was ontstaan door de raffinaderijen. Dus deze ondernemingen wilden profiteren van de toegenomen welvaart die was ontstaan door de raffinaderijen. Dus deze ondernemingen wilden profiteren van de toegenomen welvaart die was ontstaan door de raffinaderijen die je hier ziet. Ja? Dus door de raffinaderijen was er toegenomen welvaart. Ja? Dus door de raffinaderijen was er toegenomen welvaart. En de ondernemingen die willen hiervan profiteren. Profit means like they want to have the advantage. Dan quiere ventaja para ese aquí. Ventaja financial. Botahanya ventaja financial para construcción, para raffinaderij aquí. Dus deze ondernemingen wilden profiteren van de toegenomen welvaart die was ontstaan door de raffinaderijen. Ik hoop, ik hoop dat dit duidelijk is voor jullie. Ja? Oké, dan gaan we verder naar de volgende vraag. Noem 2 oorzaken van de armoede. Nou, de lonen waren nog steeds laag. Pobreza, Dicong, ainda, na Curaçao y Aruba. De lonen waren nog steeds laag. Vroeger was dat zo. Denk pasado, pero hoy en día nog steeds. De lonen waren nog steeds laag. Ja? Dus de lonen waren nog steeds laag. De lonen waren nog steeds laag. En antwoord 2, er was inflatie. Osa, significa inflatie, betekent dat je geld minder waard wordt. Dat is heel belangrijk. Inflation. Ja? Dos causa para pobreza na Curaçao y Aruba. Também durante a refineria e contestananta ta inflatie. Y dos, de lonen waren nog steeds laag. Wat de media e contestanan. Aquí. Ja? Corta bom. Leg in 2 correcte Nederlandse zinnen uit waarom de boeren het altijd al moeilijk hadden op Curaçao en Aruba. Ja, dus waarom hadden ze het moeilijk op Curaçao en Aruba? Dat difícil panan, die kon. 1, ze moesten land huren van de overheid. En hun stukjes grond waren klein en onvruchtbaar. Nota fertil. Plantanan, nota crescebon, enan, onvruchtbaar. Nota opimas fertil. Dus ze moesten land huren van de overheid en de stukjes land waren klein en onvruchtbaar. No opimas fertil. Suelanan, panang. Dus het was niet zo vruchtbaar hun land. Onvruchtbaar, no opimas fertil even. Ja, dus de stukjes land waren klein, opimas tiki, onvruchtbaar. Ja, en nog meer, is daar belangrijk. Ja, 2 is, ze werden tegengewerkt door de Shons, de plantage-eigenaren. Want zij waren nog steeds racistisch tegen de ex-slaven. Oftewel de Afro-Curaçaoënaars. Ja? Dus ze werden tegengewerkt door de Shons, de plantage-eigenaren. Ze werden tegengewerkt door de Shons, de plantage-eigenaren. De Shon un propiador van een plantage-eigenaar. En ze waren nog steeds racistisch richting de Afro-Curaçaoënaars. Ze werden tegengewerkt door de Shons plantage-eigenaren,
Want ze waren nog steeds racistisch. Want ze waren nog steeds racistisch tegen de Afro-Curaçaoënaars. Ja? Dus ze werden tegengewerkt door de Shons, want ze waren nog steeds racistisch tegen de plantage-eigenaren. Ja, tegengewerkt door de Shons. Tegengewerkt door de Shons. Dat is 1. Want zij waren nog steeds racistisch. Ja, tegen de ex-slaven. Ja, tegen de ex-slaven. Ex betekent voormalig. Ja, ze waren nog steeds racistisch tegen de ex-slaven. Te spelen en te klaar, babbels nou. Ja, ik hoop dat dit duidelijk voor jullie is. Laten we kijken naar vraag 7. Leg in 2 correcte Nederlandse zinnen. So phrases have to be correct. Wat er veranderde op Curaçao door de komst van de raffinaderij. De hele economie veranderde. En hoe dan? Ja, nou, de economie werd van veelzijdig, werd het na verloop van tijd eenzijdig. Dus de economie werd van veelzijdig, werd het na verloop van tijd eenzijdig. Ja, dus dat is heel belangrijk. Zo waren er voorheen ambachten, zoals het vlechten van hoeden. Ook was er fosfaatindustrie op de Tafelberg. Nu werd alles afhankelijk van de olieindustrie. Curaçao kreeg een... Ja, dus nu werd alles afhankelijk van de olieindustrie. Curaçao kreeg een eenzijdige industrie. Dus Curaçao kreeg een eenzijdige industrie. Ja, ik hoop dat het duidelijk is. Ik lees het nog 1 keer voor. De economie werd van veelzijdig, werd het na verloop van tijd eenzijdig. Ja, dus eerst veelzijdig en na verloop van tijd eenzijdig. Ja, dat is een keer de hoop importante. Eenzijdig. Zo waren er voorheen ambachten, zoals het vlechten van hoeden. So this is what people did on the island of Curaçao. Ook was het fosfaatindustrie. Ik zit hier nu vlakbij, dat was die kant op. Daar is de Tafelberg. En nu werd alles afhankelijk. Tudo costa wordt tabira dependiente pa e olieindustrie. En Curaçao kreeg een eenzijdige industrie. Mita spera essa aqui op mas klaar, pa Bosnan. Mita spera mira Bosnan jouw webs durante el les. Nuevor.